Voor Ik ben benijd zie ik het dus panel Cultuur in Friesland. Hokker nieuwsgierige musea, vaststellingen, historische gebouwen of aardige routes binnen in uw provincie te vinden. En wat vinden uw panelleden ervan? Azes joggen we wet Hendrik Boonstra uit Sint-Niek, ik wel bekend als Reerde Riekes, te Lonen komen is. En trouwambtenaar Lidwien is altijd enthousiast, zo ze het joert ik aardig vinden. Ik ben hier inderdaad en ik zit naar het Ruud Wiersma-huis herkeerd. Dat moet een schilder wezen en nou, ik ben echt heel benijd. Kom er maar in, want het is net zo warm daar boven. God, het is koud dan. Nou, ik vind het zeer bijzonder dat je hem hier komt binnen. Nu ben je in de huiskamer van Ruud Wiersma, de naïeve schilder. En hij is begonnen om dit weer nog zijn eigen en nu mocht er schilderen. Want hij is op meerdere plakken en hier er weer een pond, moest het er weer uit. Want dat mocht net, hij mocht gewoon net beschilderen. En dit had er dus al je naast zijn werk dingen. Ja, want hij is wel ons schilder geweest. En het is zo begonnen, hij was een malvader. En hij moest zijn eerste rit gewoon en doe dat zo uitzieken. Het was koud, dat hij is een oud Peter Oliekachel en die maar goed aan. Want hij wil in de warmte bij thuis komen. Maar het is misgegaan, alles was zwartblaker. Het slimste eraan en hier door het dik naar klaar de graaf staan op papier en dat er wordt heen. En zo is Ruud begon te schilderen. Ja. Dus het was hartstikke wit en hij dacht van nou, dat vind ik wel wat erg wit, daar moet maar wat op. Hier is eigenlijk in makken wat hij deed en heel producent kwam. Hij was echt wel een man, een natuurman. En je ziet echt heel vaak, like daaronder ons, die boord met maltbussen en zo, dat zie je heel vaak bij weer omkomen in zijn werk. Dat is Ruud Wiersma zelf, ik hem ook heel goed ken. Hij is geboren in de Geert, Rensenbegeest, staat er in het Nederlands. In een iets wat jarmoerige, nou zeg ik dan was hij op die onderste treden van de leider. En doet Ruud de leeftijd van de puberteit, zeg maar, bereikt hij, toen kreeg er een hierziekte. En dat had de blauwende keelheid bij hem veroorzaakt. En toen Ruud zondje hier weer ook, had zijn mama een het leven maken terug, zelf verdrinken. En dat was net makkelijk. En daardoor is het misschien ook wel gebeurd dat er nogal wat rebels waren. Het was wel een mondje, ja, dat is een kwart voor de kop. Hè? Maar het was wel rechttrozijde, met keer verder niks aan. Hoe langer ik ernaar zag, hoe meer had ik zag. Al je vrouwen. En het win, nou toch echt vrouwen, had ik dat zo zag. Daar had er wel warmen aan, jong. Dan heb ik hier zo, dit neem ik dan de Bijbelse hoek. Hier een jonkje van de squale die zei van, meneer, die er toen eigenlijk aan darten. Dat weet dat, nou, dat ben van die mooie dingen. Het is heel oors in de kamer als zien thuistig leven. Het is veel meer een naaitocht, heb ik het idee. Als hij nou bijna boeken of bijna Bijbels illustreert hier, dan denk ik dat er heel goed slagen bij. Ja. Nu zijn we dus voor het schilderij dat Ruud zelf zijn meesterwerk na. Je ziet hier de bregen in het dorp. Dat was toen een draaibregen. Hij staat nou hier dus. Ja. Zo goed als ik weet, had er hier zo'n 20 van maken. En dat zie je dus ook weer, ze zijn dan wel de naïeve schilder Ruud die zei geen diepte, maar je kan wel geen je verrakselt er al mijn perspectief. Ja, zeker. Ja. Waarom vond hij dit nou zijn meesterwerk? Ik ben al bang voor die vraag, want dat is wel vaker gesteld, maar wij weten dat net. Zo neemde hij
Dit al. Ja, en dat komt misschien echt op die Elfsteden dat wie iets unieks, Ja. dat er het daar aan koppelen. Want qua kunst zou ik dit de heekste direct net nemen. Hij is 13 december 80 eerder overleden. Wees van 25 jaar worden, ja. Nou, het is echt een moeite waard om hier gewoon even een oerke om te rennen en die te verbazen over de man en zijn kunst. Het tweede uitstapje is van pedagogisch maaiwerker en jonger Hendrik Boonstra uit Sint-Niek. Dus Jen wat er daarvan vindt. Het is prachtig mooi waar, een mooie winterdooi. Daar horen wij Friesen wel van. En we zijn hier bij het resort om te zien waar ik allemaal kom en wie ik ben. Wat ik vooral ben en hoe Fries ik allemaal ben. Ik ben hartstikke benieuwd. Nou, goeie. Goeiedag, Hendrik Boonstra. Johan Steendam. Altijd klaar, hoe is het? Ja, best. Mooi. De woest wat meer weten van de geschiedenis en van de Friese geschiedenis. Ja, ik ben benieuwd. Ja, Oh, dit zijn allemachtigste oude Friese boeken. Uit het van de Academie van Frencher van vroeger. Het is baas interessant, sowieso. Allemachtigst. Op papier werk je. Maar die is dicht. Had hij hier een mes? Wat hebben jij, Johan? we hebben hier de oudste oorkonde in het Oud-Friesk. Die stamt uit 1390. Het is de oud bestaande tekst die... De oudste originele oorkonde in het Oud-Fries. Zo gedaan. Ja. Ik ken er net wel van, mooitje. Nee, het is voor mij eigenlijk een beetje abracadabra. Mooi spel. Ja, Ik krijg ook in tietmachines zitten. nou ja. Rembrandt, Ja, de tweede naam, was die derde? Harmenszoon. Harmenszoon van Rijn. Ja, nou die kennen we natuurlijk al, ja. En die is trouwd met Saskia van Eulenborg. Ja, Woonachtig in Frencher. ja. En ze is in 1634 getrouwd met Rembrandt. En vandaar de inschrijving van de akte. Dit is origineel. Dit is de originele, ja. Ja, het papier is hartstikke gaaf. Dus, Dat is nee. Ja. Ik ken wat Hans-Kreunen teksten van jullie hier. nou ja, we hebben wel In Zwitser. We hebben wel de cd's van Jet Iser in de collectie. Ah. Dus ja. Dat is klaar. Tresor betekent treasure, skatkamer. Dacht ik al. Ik ben de skatkamer van Friesland, het gebied van Friese geschiedenis. Ja. En meest een keer heel veel dingen vinden over hun vader, maar ook over Friese geschiedenis. Oké. Hier de dingen uitzocht, dan kun je wel even zitten gaan. Laat ik klaar. En dan zullen we zien wat we vinden kunnen over die familie. We hebben weer een zogenaamde kwartierstaat. Dat is een oerzicht van al die vaderorden. Uitzocht door onze vrijwilliger Sietse Giesen. Ik heb begrepen dat je ook wel wat van wielrennen haast. Ja, wees. Ja? Mooi werk. Nou, doe deels een van die vaderorders met Bouke Mollema en journaliste Nienke de Jong. Ah, dat is nu waar. Ja, als wel bepaalde sportgenen, want de voorouders van Bart Helmholt, de vierlepper, daar hebben ze ook nog familie van. En Mooi. van PC-winnaar Simon Minnesma. Zo gedaan. En voor de rest, ja, het is tamelijk honkvast. Hè. Die vaderorden die komen vooral uit het zuiden van Friesland. Ja. Boeren en arbeiders, maar wel echte Friesen. Dus ik denk dat dat wel mooi in lijn is met de muziek die je maakt. Ja, dat dacht ik wel. Dus Ja. wij zijn de provinciegrenzen zo'n beetje wel blauw dus. Ja, Oké dan. er zit weinig import in, om het zo maar te Mooi. zeggen. Volbloed Fries. Volbloed Fries. Ja. Zo. Dit vind ik wel mooi om te weten. Dat, een vader van mij is geboren in 1644. Dat wie Hendrik Heres. Nou, ik heet ook Hendrik. En deze man wie brouwer, bierbrouwer. Nou, let mij nog wel van bier horen. Ja, hoe hiekt het oors weten met hem? Ik vind het echt leuk om te weten wat, hoe de vertakking rennen en waar mijn voorhouden mooi komen. Nou, ik film je naar Frieske dan alweer. Mooi, het is een aardig. Ja, ik is mijn. Dat vind ik monsterachtig. Al deze gegevens, hè, dus bijna de complete burgerlijke stand van Friesland, die is beschikbaar via een website die heet allefriesen.nl. Juist. Daar staan dus grutpad van de naam uit de burgerlijke stand, maar ook de scans, dus de plaatjes van deze akten. Oké. En maar wat foto's nam dus. Ja, miljoen. Zijn we eruit traben, ik al de boeken begon uit de kasten te lopen. Johan die vond het helemaal leuk. Dus, maar ik vond het schat een ervaring, het tresor. En dat is absoluut een onrieder. Dus kom maar wel. Shooting up orders, should I turn back to my mama's arms? Ik zou het vaker luisteren. Ik het. Kijk eens, dan ben ik leer. Ik ken het.